Dit is de Club van 13. Het is een groep slimme mensen. Zij komen op voor alles wat kinderen in Nederland belangrijk vinden. Ze proberen goed naar de kinderen te luisteren, maar nemen dat soms wel iets te serieus. Orde! Orde! Wat fijn dat jullie allemaal zijn. Vandaag gaan we kijken wat de stand van zaken is. Nou, laten we nu naar het eerste punt van onze vergadering gaan. Nou, ik vind het hier in Nederland heel fantastisch dat iedereen iets in zijn vrije tijd mag doen. Gamen, buitenspelen en slapen natuurlijk. En dat gamen is ook echt fantastisch dat we dat hebben kunnen regelen. We zijn zo geweldig. Ja, we zijn echt perfect. Ik vind het vooral geweldig dat alle kinderen op scholen een flesje water op tafel mogen hebben. Ja! Ja! Ik vind het vooral heel goed dat wij met elkaar hebben kunnen regelen dat alle kinderen in Nederland op vakantie kunnen gaan. Daarvoor schakelen we eerst over naar Emma en Sophie op een subtropisch eiland. Hier is de lijnverbinding. Emma en Sophie, hoe is het daar? Alsjeblieft niet storen, we zitten hier in het lekkere weer, zo lekker warm. Ja. En we hoeven lekker niet naar school. Het is zo fijn hier. Hoe is het om zo'n lange vakantie te hebben? Echt super fijn. We kunnen lekker zwemmen, we hebben niks te doen. Ja, en echt altijd vrij. We hoeven lekker niet naar school, het is echt zo leuk. Ja. Hadden jullie dan geen vakantie? Wij hebben ook recht op vrije tijd. Ja, inderdaad. Kom lekker chillen. En nog een fijne vakantie, hè? Wat regelen we toch alles goed voor de kinderen hier in Nederland? Ja, die kinderen in Nederland hebben niks te klagen. Dan is het nu tijd voor het punt van mevrouw Merlin. Vertel maar. Voor de kinderen in Nederland is het heel goed geregeld, maar voor de kinderen in andere landen gaat het slecht. Ach, die andere landen is hartstikke boeiend. Ho jongens, ik vind dat mevrouw Merlin wel gelijk heeft. Nou, bijvoorbeeld in andere landen waar oorlog is, kunnen kinderen hier nog niet eens buiten spelen. Nou, volgens mij is het echt niet zo erg hoor. Dat zijn natuurlijk geen echte problemen. Wij moeten opkomen voor de kinderen in ons Nederland. Als jullie denken dat dit geen echte problemen zijn, kijk dan naar deze kinderen. In Egypte gaan veel meisjes niet naar school. Join the army! Be a hero! Join the army! Ik wil het niet helemaal fake dan. Hoi, Samter. Oh, Salema. Elk jaar worden 250.000 kinderen wereldwijd ingezet in oorlogen. ...68 miljoen kinderen over de wereld werken als kinderarbeider. In Kenia zijn veel kinderen onder voet. Voor water moeten ze soms 15 kilometer lopen. Oké, dit had ik echt niet verwacht. Ik dacht niet dat het zo erg zou zijn. Ja. Ik dacht dat het in andere landen ook zo goed ging, net als in Nederland. Niet dus. Laat jullie dit zien omdat ieder kind belangrijk is. Ja, dat vind ik ook. Ja, ik ben het ook al met je eens. En anders ik wel. Ja, ik ook. Ieder kind is belangrijk. Minna, wat daar zit. Jedes kind is wichtig. Cada niño es importante. Bawat bata mai karapatan. Setiap anak itu penting. Kulair muhim. Toda criança é importante. Ek partner mikilvæg. Alle barn er viktige. Akrabia huia. Sekoe, dette er bitno. Als we het allemaal zo belangrijk vinden, laten we er dan wat aan doen. Ik denk aan het filmpje van Ghana en ik denk dat we daar wel iets aan kunnen doen. Maar wat? Wat zouden we daar aan kunnen doen? Ik weet het. Met het geld dat we hebben, kunnen we een waterput bouwen in Ghana. Ja.
Jongens, fantastisch. Dat gaan we gelijk regelen. Dat we dat niet eerder hebben bedacht, hè? Ja, een waterpunt. Dat maakt pas echt het verschil. Ik zorg voor de bakstenen. Dan zorgen wij voor de waterleiding. Dan regelen wij het vervoer. Dan zorg ik dat de mensen weten dat er een waterput komt. Ja! Maar jongens, één waterput, dat gaat toch geen verschil maken? Het land is veel te groot voor maar één waterput. Een waterput gaat geen verschil maken tegen het land. Ja. Ik heb een veel beter idee. We kunnen ons geld gebruiken voor een educatie. Educatie? Wat is dat? Dat we bijvoorbeeld op scholen lessen geven over kinderrechten. Het lijkt me goed om die lessen over kinderrechten over de hele wereld te gaan geven. Ja, want iedereen moet weten dat in veel landen nog niet goed is geregeld met kinderrechten. Iedereen! Op allerlei scholen werd lesgegeven over kinderrechten. En daar leerden de kinderen heel veel van. En wij gaan iets vertellen over de kinderrechten. Ja, ik weet dat je eigen recht hebt op een eigen mening en op een naam en een nationaliteit. Ja, en we hebben recht op onderwijs. Ja, en we hebben recht op onderwijs. En ook brief. Ja, ik vind het heel knap dat de leerkrachten... Nee, ik pak op mijn Wat hebben we daar je toch... Ik vond het heel erg leuk en het was ook mijn eerste keer om een film te maken. Ik heb ook best wel veel van geleerd. En ook niet alleen over UNICEF. Ik heb ook bijvoorbeeld geleerd dat je niet in de camera moet kijken als je filmt. Laten we eerst even naar de... Wat was het ook weer? Bloemen! Oh, wacht jongens. Maar ik vind dat mevrouw Merling wel gelijk heeft. Wij hebben ook recht op vrijheid. Vrije tijd. Vrijheid, oh, dat is waar. Ja, ik weet dat je recht hebt op een eigen mening en ook op een naam en nationaliteit. Onthoud toch van... Oh, poep. Onthoud toch van mezelf, ja. Ik vond het leuk en ik heb geleerd dat ieder kind speciaal en belangrijk is op zijn eigen manier. Ik heb ook geleerd over kinderrechten, dat elk kind echt recht heeft op water enzovoort enzo. Gamen, buiten spelen en slapen natuurlijk. Wat doe jij nou? Ja. Oh. Jullie denken dat dit geen echte problemen zijn. Kijk dit. Bloepen. Jullie denken dat dit geen echte probleem is? Kijk dan eens. Ik vond het super leuk, ook super gaaf en heel erg cool. Je moet niet klagen over wat je in Nederland hebt. Je moet ook echt aan andere mensen denken. En als je dat goed denkt, komen mensen er ook vast wel. Ieder oh ja, ik moet er mee. Nee. Ga zingen. Subscribe to the channel and like. Like.